Oké, Jonu, jij gaat voor mama driehoeken zoeken. Geel driehoeken. Oké, gaan zoeken. Franco, gaan zoeken. Blauw cirkels. Gaan zoeken blauwe cirkels. Mooi, Jonu. Oké, als jij jullie hebt, dan hou jij in je hand. Oké, gaan zoeken nog. Gaan zoeken nog. Franco, kom eens kijken, waar is die blauwe cirkels, mama? Zoek je als blauwe cirkels. Gaan kijken daar zo op die bank. Gaan kijken daar op die bank. Waar is de blauwe cirkel? Mooi! Oké, laat mama hem veel vasthouden. Oké, zoek nog een blauwe cirkel, Franco. Gaan kijken over die tafeltje. Gaan kijken over die tafeltje. Mooi, Jonu. Zoek. Mooi. Oké, Franco, waar is die blauwe cirkel, mama? Kijk mooi onder bij die tafeltje zijn poot. Onder bij die tafel zijn poot, Franco. Nee, hier zo voor. Voor. Daar is hij. Kijk, kom mama ook vast. Daar is hij. Oké. Jullie nou genoeg gekregen. Jullie allemaal gekregen. Oké, kom ons gaan naar jullie vormpje stel wat jullie gekregen hebt.